De Heer zij met u. En met uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Johannes. In die tijd begaf Jezus zich naar de Olijfberg. 'S Morgens vroeg verscheen hij weer in de tempel en al het volk kwam naar hem toe. Hij ging zitten en onderrichtte hen. Toen brachten schriftgeleerden en fariseeën hem een vrouw die op overspel was betrapt. Zij plaatste haar in het midden en zeiden tot hem: Meester, deze vrouw is op heterdaad betrapt, terwijl ze overspel bedreef. Nu heeft Mozes ons in de wet bevolen zulke vrouwen te stenigen. Maar gij, wat zegt gij ervan? Dit bedoelde ze als een strikvraag, in de hoop hem ergens van te kunnen beschuldigen. Jezus echter boog zich voorover en schreef met zijn vinger op de grond. Toen zij bij hem aanhielden met vragen, richtte hij zich op en zei tot hem: Laat degene onder u die zonder zonden is, het eerst een steen op haar werpen. Weer boog hij zich voorover en schreef op de grond. Toen zij dit hoorden, dropen zij één voor één af, de oudsten het eerst, totdat Jezus alleen achterbleef met de vrouw die daar was blijven staan. Nu richtte Jezus zich op en sprak tot haar: Vrouw, waar zijn ze gebleven? Heeft niemand u veroordeeld? Zij antwoordde: Niemand, Heer. Toen zei Jezus tot haar: Ook ik veroordeel u niet. Ga heen en zondag van nu af niet meer. Woord van de Heer. Mogen de woorden van het evangelie onze zonden worden uitgewist. De Heer was aan het onderrichten. Er was een zekere stilte in de tempel. En dan ineens dat kabaal van die mannen die binnenkomen en die die vrouw vooruit duwen en die roepen dat zij schuldig is, dat zij gestenigd moet worden. En dan zien ze Jezus zitten en ze zien een kans schoon om hen die vraag voor te leggen. We moeten toch wel de wet volgen. En dan moet deze vrouw gestenigd worden. Wat vindt u daarvan? En Jezus, hij gaat tekenen in het zand. Wat een prachtig gebaar. Onze Heer en onze God, hij tekent in het zand. En dat brengt ze allemaal wat tot bedaren. Hoewel ze wel blijven aandringen, want ze willen een antwoord hebben. Maar er komt toch iets van stilte. En daar heeft Jezus op gewacht. Want juist in de stilte laat hij dat woord klinken. Wie zonder zonde is, werpen de eerste steen. En ogenblikkelijk gaat hij weer tekenen in het zand. De stilte, zodat het woord dat hij gesproken heeft werkelijk tot de harten van de mensen kan doordringen. En dat doet het ook. Ze worden erdoor geraakt en één voor één gaan ze weg. Ze begrijpen dat hij de waarheid heeft gesproken. Wie is er immers zonder zonde? Jezus, die de stilte zo maakt, zodat zijn woord kan klinken en zijn woord de harten kan raken. Eigenlijk doet hij dat elke keer als we de Eucharistie vieren. Hij tekent in het zand, hij wil in ons hart tekenen, zodat er stilte komt. Want ook wij komen vaak met tumult binnen. En dat is niet een kabaal als we de kerk binnenkomen, maar in ons hoofd en in ons hart. Maar als ons hart en hoofd nog vol zijn van andere dingen, dan kan het woord van Jezus niet dat bewerken wat het wil bewerken. Daar is een stilte, een ontvankelijkheid voor nodig. En dan beluisteren we het heilige evangelie. En die woorden kunnen ons hart dan langzaam maar zeker veranderen. En de Eucharistie gaat verder en behoort steeds stiller te worden naar dat moment toe dat Jezus werkelijk aanwezig is op het altaar en zichzelf aan ons schenkt in de stilte van ons hart, zodat ons hart omgevormd kan worden. Het laatste woord dat Jezus sprak tot de vrouw was dit: Heeft niemand u veroordeeld? Niemand. Hij zegt: Ik veroordeel u niet. Ga heen en zondig van nu af niet meer. We horen hoe Jezus het sacrament van de biecht voorbereidt. Want van hier naar het woord: Ik ontsla u van uw zonde, is maar een kleine stap. We hebben de afgelopen weken geprobeerd wat te luisteren naar de woorden die Jezus sprak vanaf het kruis. En daar een antwoord op te zoeken in een van de werken van barmhartigheid.
En natuurlijk, hier horen we Jezus al een beetje zeggen wat hij vanaf het kruis zal zeggen. Vader, vergeef het hun, want ze weten niet wat zij doen. Hij bidt de Vader dat de Vader ze vergeeft. Maar de Vader heeft iets mooiers gedaan. Hij heeft het hele oordeel aan de Zoon gegeven. Hij heeft aan de Zoon gezegd, hier heb je de volmacht op basis van je kruis over je dood en je verrijzenis om te vergeven. En zo is het de Zoon die zegt, ik ontsla u van uw zonde. Dat is in zekere zin de verhoring van het gebed dat hij aan het kruis gericht heeft tot de Vader. Vergeef het hun, want ze weten niet wat zij doen. De vergeving die God ons schenkt, uitdrukking van zijn barmhartige liefde. Niet eenmaal, maar telkens weer. En God vergeeft volkomen. Dat betekent dat als de absolutie gesproken is, de zonden die daarvoor begaan zijn, voor God ook werkelijk helemaal weggewist zijn. Hij schenkt ons een nieuw begin, hij kijkt de toekomst in en de barmhartige liefde die is pas tevreden als hij het beste uit ons naar boven heeft gehaald. God kijkt alweer de toekomst in naar nieuwe mogelijkheden om te groeien naar de heiligheid toe. En u zult begrijpen dat bij dit woord dat Jezus sprak vanaf het kruis een geestelijk werk van barmhartigheid hoort. Vergeven, werkelijk een werk van barmhartigheid, zo door en door christelijk. Er was ooit een politicus die weer ruzie had gemaakt met een andere politicus en die ander zei op een bepaald moment, sorry, ik heb niet zo netjes gesproken. En toen zeiden de journalisten tegen die andere politicus, u gaat hem natuurlijk wel vergeven. En toen zei hij, vergeven, ik ben niet christelijk, dat doe ik niet. Typisch iets christelijks dus, vergeven. Zeker in de mate zoals Jezus dat vraagt. Het is niet een keer dat iemand sorry zegt en je zegt, het is oké, ook dat is goed natuurlijk. Maar dat is nog niet het echte vergeven. Vergeven is werkelijk de ander dat nieuwe begin gunnen. Als we echt een ander vergeven, kunnen we dus nooit zeggen, houd het nou nooit op, hoe vaak moet ik je nog vergeven? Dat is niet christelijk. Want elke keer is weer nieuw, zoals elke keer als we de absolutie ontvangen, dat ook weer nieuw is. Het werk van vergeving, een werk van barmhartigheid, niet het makkelijkste werk van barmhartigheid. Vooral daar waar mensen ons heel diep gekwetst hebben, dan is vergeving helemaal niet eenvoudig. En dan kunnen we niet zomaar even zeggen, ik vergeef het ze. Ik vergeef het hem, ik vergeef het haar. Misschien kan dat in eerste instantie helemaal niet. Kunnen we dat niet uit ons hart naar boven krijgen? Zit er nog zoveel wrok en gekwetstheid? En dan is het een proces van stapje voor stapje. Maar er is er één die begrijpt wat er in ons hart omgaat. En dat is de Heer Jezus Christus. Met hem stapje voor stapje zetten. En als wij zelf nog niet kunnen zeggen, ik vergeef het ze, kunnen we wel aan de Heer vragen, Heer, vergeeft u het hen? Ik kan het nog niet. De eerlijkheid is belangrijk, want van daaruit kan de Heer ons stapje voor stapje verder leiden naar die vergeving toe. En dat is het ware werk van barmhartigheid. Als mensen daar naartoe kunnen groeien vanuit de Eucharistie, vanuit de barmhartige liefde van Jezus zelf, vanuit het sacrament van de biecht, en ook vanuit het besef hoezeer wij alle leven vanuit vergeving die God ons schenkt. Waar iemand zo uiteindelijk kan vergeven naar een groot onrecht dat is aangedaan aan zichzelf of aan iemand die hem heel dierbaar is. Als iemand uiteindelijk dat kan vergeven, dat is de omvormende kracht van de barmhartigheid. En we horen de getuigenissen uit de vervolgde kerk. We lezen ze in het Katholiek Nieuwsblad. Indrukwekkende getuigenissen van mensen die vervolgd worden en uiteindelijk kunnen zeggen, maar ik vergeef het je. Dat is de omvormende kracht van Jezus' barmhartige liefde die daar werkzaam is. We gaan even terug in de tijd, rond het jaar 1050, iets buiten Napels, een Italiaanse edelman. En die heet natuurlijk Giovanni. Hij heeft inderdaad echt bestaan, deze Giovanni. En zijn broer was vermoord.
En er was haat in het hart van Giovanni. En hij wilde wraak nemen. En hij stuurde mensen erom uit om zijn moordenaar op te speuren. En ze vonden hem. Ze zeiden, hij is daar. En hij is ongewapend. Het was op Goede Vrijdag. En Giovanni rende naar de moordenaar van zijn broer toe. Trok het zwaard om hem te verwonden en te doden. En de moordenaar zeeg op de knieën en strekte zijn armen in de vorm van het kruis van Jezus. En op dat moment brak er iets in het hart van Giovanni. Hij zag daar zo die moordenaar, maar hij zag eigenlijk de gekruisigde. En hij gooide zijn zwaard weg, hij knielde voor de moordenaar neer en vergaf hem en omarmde hem. En wat later op die Goede Vrijdag ging Giovanni elders een Benedictijner kerk binnen. En hij knielde neer aan de voet van het kruisbeeld om te bidden. En ineens voelde hij hoe Jezus vanaf het kruis hem omarmde. Dat is wat Jezus doet met mensen die werkelijk kunnen vergeven. Jezus omarmt ze. En deze Giovanni, hij bekeerde zich verder. Hij werd zelf Benedictijn. Hij werd zelfs abt van een Benedictijner klooster en hij wordt nu in de buurt van Napels vereerd als de heilige Giovanni Gualberto. Hij is heilig verklaard. Iemand die in de kracht van Jezus geraakt door de gekruisigde kon vergeven. Laten wij ons hart aanbieden aan Jezus, zodat hij daarin kan tekenen, zodat hij daarin kan schrijven. Diep in ons hart de woorden griffen die hij wil dat we meedragen in ons hart. En dat kunnen zeker deze twee woorden zijn. Vader, vergeef het hen, want zij weten niet wat zij doen. En dat andere woord dat we elke dag zo vaak bidden. Vergeef ons onze schulden, zoals ook wij aan anderen hun schuld vergeven.